May the four be with you. Oh, no, sorry. I'm a little bit scared. Il y a le chef qui est là. Il y a le chef qui est là. Ouais, c'est possible. Thank you so much. Déployez-vous et sécurisez la zone. Ce territoire est désormais entre les mains du commandement impérial. Suis-je assez clair? Maintenant, nous allons procéder. Seigneur Vador, c'est un immense honneur. Dispensez-vous des formules de politesse, commandant. Je viens vous obliger à tenir vos délais. Mais, excusez-moi, Seigneur Vador, mais il s'agit de ma responsabilité d'être en charge. Excuse acceptée, commandant. Peut-être trouverai-je d'autres moyens pour les motiver. Me défier revient à défier le côté obscur. Et c'est imprudent. Nous allons devoir les détruire vaisseau après vaisseau. Ce jour restera dans la mémoire de l'Empire. Il aura vu la fin de la rébellion. Vous avez entendu le Seigneur Vador? L'Empire, c'est la puissance. L'Empire, c'est la stabilité. We're gonna do a little bit of a recalibration all together. Alors quand je vais dire le mot go, tiens d'ailleurs vous allez le dire avec moi. Bonjour, Green. Et ben voilà, c'est beaucoup mieux ça, hein? Montrez-moi que vous savez bouger votre tête. Oui, ça vient, ok. On a un deuxième pas, peut-être Bien sûr, pas de côté. Ça tombe bien. Maintenant vous savez comment nous montrer comment faire les pas de côté. Voilà. J'adore. Red, t'as bien fait de venir, parce que ça c'est un super truc, donc on va faire les épaules. Les épaules. Et maintenant faire son final. Bien joué. Alerte, nous avons repéré un intrus dans la zone B721 Nord. Alerte. Orange, dis-moi que c'est encore une de tes blagues là, parce que j'aime pas ça. Alerte. Ceci n'est pas une blague. Quel accueil. Les nouvelles vont vite par ici. Bonjour. What are you doing here? Je suis en mission. Ravitaillement et reconnaissance. Vous avez l'air un peu tendu. Ne seriez pas un fugitif recherché par hasard? Me, a fugitive? Non, pas du tout, non. Non, je suis ici en mission de reconnaissance avec mes BDX. On explore et j'ai pas vu de fugitif dans le coin. Bon, si c'est le cas, prévenez-moi.
Mais ouvrez l'œil. Ouais, promis. Moi et BBDX, on a l'œil. Il est temps de partir, Grogu. Ne touche pas à ça. Nos chemins se séparent ici. Nos chemins se recroiseront peut-être un jour. Telle est la voie. Wauw. Waouh. Je sais pas qui c'est, mais il a la classe. Nou, ik heb serieus op het knopje gedrukt, maar ik weet niet wat er is gebeurd, maar het is niet gefilmd. Leuk. We zijn bijna klaar met het ijsje, maar we hadden dus Is het fout? helemaal ingesproken. Nee, nee, Maar dit is in ieder geval, we hebben hier nog Tiana. Oh, gelukkig, die kunnen we ons zien. Tiana met een soesje en een bloemetje, maar ja, het is al een beetje aangegeten. Want ja, ik weet niet wat er met de camera is gebeurd. Maar we beoordelen hem gewoon opnieuw. We beoordelen hem opnieuw. Maar het is een korte verhaal. Het is een korte verhaal. Ik geef het een 6,5. 7. Ik vind het ijsromig. Ik hou niet van snoeppapier, dus daar zie ik geen toevoeging in. Voor mij. De soes vind ik lekker. Ja, chocola maak je me altijd blij mee. En ik vind het alleen jammer dat er dus geen andere smaak aan toegevoegd is. Dus het gaat alleen maar om de prinses. Alsjeblieft. Oké. Geef ik een 6. De versiering die geef ik een 9. Leuk gedaan. Oh, dat vind ik hoog. Ja, ik vind het wel leuk gevonden. Nou, ik moet zeggen, zoals het Zoals het eruit brengen? ziet, Ja, zoals het brengen vind ik het leuk. Enorm leuk gepresenteerd. Oh. Ja, dat ben ik ook wel over eens. Maar ja, de soes ook. Ja, het is aardig. Maar daar geef ik ook een 6. En het ijs had ik dat al gezegd, geef ik ook een 6. Weet ik niet. Nou, in ieder geval. Maar de versiering en het geheel geef ik dus eigenlijk goed gebracht wordt. Daar geef ik een 9. Ja, vind ik ook. Ja? Ik vind de hele... Zoals het eruit ziet, vind ik zeker een 9. Het ziet er erg leuk uit. En het is ook een aardige hoeveelheid ijs. Ja, pardon? Doe ik iets verkeerd? We hebben aan het drinken. Ja, hij komt er weer doorheen. Oh ja, dat ben ik toch fan. Dat doe ik toch altijd? Ja, is voor mij niet nieuws, hè, jongens. Ga verder, moeders. Dat is voor mij niet nieuws, ben ik gewend. Maar we gaan verder. Het ijsje, stofijsje, ben ik niet kapot van. Maar dat is natuurlijk heel persoonlijk. De een vindt het heerlijk, de ander vindt niks. Ik ben dan niet zo ijzerig, dus dat scheelt misschien wel. Geef ik een 6. Dit hoeft van mij ook niet. Dat eetbare papier heeft geen toevoeging. Soes ook een 6. Chocolaatje een 8. Vond ik heel lekker. Nou, en het hele ijsje op zich, zoals het gepresenteerd wordt, geef ik een 9. Vind ik echt heel leuk gepresenteerd. Ja, ik vind het heel leuk gepresenteerd. Ja. En dat had ik net ook al gezegd, maar is niet goed gegaan op camera. Ik vind het heel veel ijs. Dat moet ik wel zeggen. Ik vind het echt veel ijs. Het is veel ijs. Het is niet een ijsje. Je krijgt wel veel ijs. Ja, het is wel voor je prijs waard. Het is de prijs wel waard, ja. Oh, wat betalen we hier? Wat hebben we hiervoor betaald? 18 euro. 6 euro het ijsje. 6 euro ijsje. Ja. Ja, het is veel ijs. Veel ijs voor 6 euro, ja. 100%. Goed. Nou, Mila wil ook nog even renken. Alsjeblieft, voor de Magnum. Dank je. Ik heb een chocolade Magnum met nootjes en ik geef hem een 10. 10. Alleen maar een 10. Nou, dit was de ranking van het ijsje op Adventure Way. Bon appétit. Maakt ook nergens naar. Nee, zeker. Nou, zei. Much later. Because the future is starting right now.